Zo nou en dan moet het volslijne oerwerk van de skeve tour in Ljouwt onder handnaam worden. De laatste keer wie alweer haast 30 jaar lien. En dus had klokkenmakker Tjitte Talsma van Oud-Sjerk er druk mee dwaande west. Het was behoorlijk smarig, het was echt wel onderhoud. In zo'n 90 is het voor het laatst helemaal uitwest met de restauratie die toen het plakvoer had. Toen is het alleen nog even schoonmaken worden en er weer inzetten worden. Ja, en toen is het echt grondig aangepakt. Talsma had de klok zijn originele groene kleur weer omjoen. Het wie een hele put, want gewoon wij doch Talsma de wat lietsere werken. Het was gewoon een kwestie van een race in de klok. Van hoe zou alles op het tijd toch wel bij klaar komen. Je weet gewoon dat die tour moet voor iedereen toch de tijd doen, Jan. Want anders kom je te laat op je werk. Of je gaat de tijd van je werk bij een huis bij je spreken. Er zit wel op die manier een beetje een stressfactor in dat. De klok is van een beetje weer omplaatst in de tour. En dus kan elke nien in Ljouwt weer op tijd op het werk komen.